De combinatie van vocht, bos en zand vormt een perfect leefgebied voor heel veel vogelsoorten. Twee kneutjes zie je daar zitten. Oh, ja. Mannetje en vrouwtje. Rechts een mannetje met een mooie rode borst. En links het vrouwtje, die is wat bruiniger. Ja. Nou, we hebben echt wel mazzel, ze laten zich allebei goed zien. Hij wordt ook wel Robintje genoemd. Vanwege zijn robijnachtige borst, rode borst. Oh ja. En die mannetjes die zijn al momenteel heel fel gekleurd. Want die moeten natuurlijk indruk maken op vrouwtje. Hè? Dus, Ja. ja, die dennetjes, daar zitten ze graag in. En daar kunnen ze ook mooi nestelen. Nou, en is het ook een goed gebied voor je. Maar ze zijn behoorlijk actief, zie ik. Ze vliegen van hot naar her. Ja, in de tijd van de jongen eten ze veel insecten. Maar een kneutje is ook wel gek op zaden, van die graszaden. Die eten ze ook wel. Oké. Dus wat dat betreft zitten ze hier ook hartstikke goed natuurlijk. Ja. Dat is heel gunstig. Ja. Nou, ik heb het vermoeden dat die gouden klauwier in dat deel broedt. Dat is mijn idee, maar dat is nog niet helemaal bevestigd. Oh, ja. Want het vrouwtje en het mannetje zijn beide nog te zien, dus ze zitten nog niet op het nest. Oké. Dus in Want die zin... wanneer ze op het nest zitten, dan zie je maar eentje. Dan zie je meestal maar eentje, dan zie je echt het broeden en dan, dan zie je het vrouwtje ook wel eens, maar dan is die minder zichtbaar. Nee. Hij is duidelijk aan het fourageren. Oké. Maar je ziet dat zwarte masker heel goed. Hij wordt ook wel eens Zorro genoemd vanwege Ja. zijn masker. Oh hier, ze zijn echt met elkaar bezig, zie je dat? Ja. En is het een paardje? Lijkt mij dit wel een paardje, ja. Ja. Zit hier nu voor ook iets? Ja, dat is een boompieper of een boomleeuwerik. Hoe je op zo'n klein stukje al zoveel soorten tegen kan komen, hè? Ja, hè?